In deze video leggen we uit hoe je taalspelletjes speelt. Lees vooraf de spelregels goed door. Voor je ligt een set kaartjes. Kies de juiste kleur bij de leeftijdscategorie waar je mee speelt. Leg de kaartjes met de afbeelding naar boven op tafel en begin het spel. Introduceer nu eerst het vingerpopje. Dit is Miss Helen, ze spreekt alleen Engels. Miss Helen wil graag een spelletje met jullie doen. Praat du Frischen in Ben? Dan boekst die taal. Dit is Miss Helen, ze praat alleen nog Engels. Miss Helen wil graag een spelletje met hem doen. Zometeen gaat Miss Helen alle plaatjes die hier liggen in het Engels noemen. En daarna pakt ze één weg en jullie moeten raden welk plaatje ze weg heeft gepakt. In het Engels natuurlijk, want anders verstaat ze jullie niet. Miss Helen zal nu eerst alle woordjes even zeggen. Car, bird, cap. Zeg het maar na. Car, bird, goed zo, cap. En deze plaatjes nog. Plane, truck, chair. Zeg ze maar na. Plane, truck, chair. Nou, nu pakt Miss Helen één kaartje weg. Ogen dicht. Ja, kijk maar weer. Vraag je kinderen nu welke kaartje is weggepakt. Dit woord moeten ze in het Engels zeggen. Als je kind het juiste woord gezegd heeft, geeft het vingerpopje een compliment in het Engels. Weet je welk plaatje er mist? Weet je het Engelse woord nog? Zullen we eens kijken of je het goed hebt? Miss Helen laat het kaartje zien. Ja, het klopt helemaal. Het was bird. Excellent. Speel het spel verder. Je mag helpen als een woord niet geraden wordt. Laat dan nog eens het plaatje zien en herhaal het woord. Je kunt ook de beginklank noemen. Let op, helpen mag alleen op de eerste 2 dagen dat je speelt. Nou, we doen het nog een keer. Miss Helen pakt weer een kaartje weg. Doe je ogen maar weer dicht. Niet kijken. Ja, kijk maar weer. Welk plaatje mist er nu? Weet je het Engelse woord niet meer? Weet je wel welk plaatje er mist? Zullen we eens kijken? Ja, dat had je goed. Het was de stoel. En weet je nu misschien het Engelse woord nog? Of zal Miss Helen het zeggen? Ja, Miss Helen zegt het wel even. Chair. Nou, doen we nog een keer.